Wel, faint y cachan tref o eg, rhaw ymwyd I ffoli ar y twy fel lot yn gilg. Fe, Ramdew lot yn gilg, as for deel os gilg nis. As for 3 bollen per deel os gilg vrede, as for slei golder en olio. Kill at weest tjabal mun. As for Ram slei gol, as nis. En al quisle slei gol, dus len, as for golder olio 3 cent. Toen ik heel zijn, mij dat joh. Nee. Als we kijken bij school, als de tabel, als school, als kinderen. Dat zijn een school doen niet. School doen niet. En dat is wat zeggen, zit doen, bij 5 maanden, bij geen kwaadrak weet. Als dan geen school te doen niet, hoe niet. Als een school, aber keer bonden lei hod en lei kid lei. Als van volle eigen, als van oliewagen, als van golgeide en niet, als van dolle olk met geet. Als van een zeiger kon je het olie door soms zeggen. Als van Lamoot doen is, Lamoot van Brouw. En toen als Lamoot als bij Brouw ständig wat olie met geet bij. Als geen school dat je gewoon hoger. Of school schillen breeden, school dat ze zeggen dat schillen breeden. Kirak with the parson, I don't like to say that. Parson Kirak on belaafd door een man en... Kan je klaas dan met je aan Tanja Sherry? Ja, dat hem. En aan... Wat gold als we remote brachten, kon school dat je gold had. School schillen breeden. Een ver hele tip. Als we ook zo begeet, bij de John ook. I don't want to drink. Fijn school dat je gold had. O school schillen breeden. Kill schillen breeden. Als we heel wat jij doen, als we heel hele tip, fijn school dat je gold had. O schillen breeden. Door de kill. Als we heel hele tip, fijn school dat je gold had. O schillen breeden. Als we hebben zo bak. Als we heel hele tip, als van Rolo, als rennen en remote gereden is, of wel die zenden zeggen, zenden zo, dat je voor de zee naar die golden school. Als we hallo weg zijn terug. Hallo weg zijn zo'n van zeggen, zenden ook van de doel ook. Als ik het trees in, rauw slayer bion, nach rauw zo'n Lord Bernal. Oh, Lord Bell. Zee. Bell, oh, wij. Most later Lord Bell, anyway. Oh, wij. Wel kon je dan niet er treef en een fidderen gabrach er het toe. Een fidderen. Was that? Furt de gabrach en kogi. En de wever. Oh, dan we koeien gaan hem met zijn weven en una voor de webben of voor de gold redden voor het zouden, als we daar redden kunnen maken dag. Hoor je het heel? Wat het dolle doen en webben nog in is. Maar we gold door mollen door sol wie hebben. Het was al doen er toe. Wat kogi nog hin? Nee, kogi dat wat verder te hol. Waarom doen is? Dat kun je gaan kennen kwijt doen er toe. Kennen kwijt jou? Nee. Want moet je remmes tjou me van go je fidderen? Nee. Kun je gaan hem mannen niet worden. Wie kan je dan net Tommy Les? Mij is Philly is Willie is. I know you was fair Johnny, fair senior.
Zet me klasten draw ke jawon. Nee, alle kunja gaan dan maar rollen die zie. Als wat Gerida als we wel niet. As na keten wat gold as an yista. Nee, gold is scadan. Das is skadan. Gold is scadan. Als gold is moet wel great king sale hoger. King sail. Nee, als zullen mij ook. Three months and they would have 18 pound and 20 pound for the 3 months. 8 punts and 3 million. Yeah, 3 pounds a min. No, more lot. 3. Feed punt. 3 pounds. Some 3 million. Yeah. But what could say? What the shandy? Almost shaft punt son de chwilio fi. Yeah, shack pound. Yeah, shandy. Shack pound on all the way. Sin vad gold as king sail lög na breck. Nee, Golders kan seel. Taten breck. You're an arach. Was an arach. Then treber gold, and rest they sit back on the tower. And rest by gold is scadan. Ven shuru gold as an istach. Okay? Ven shuru gold as an istach. Now which gold is that? They gold linen, flower more. The jarrow? Go gorum. Oh, the jarrow? Ramana Janushan. Well, all there's ram. Over bonus pig me get to saw. The jarrow on ya. Gold and linen flower. As red colmach gana head. As co clan linen. As colmach and no chepet. The faggot colmach. Tremen dem mooi als dat wat verder dat ben tre mooi als een ramji zou. As can search the east walk. Maar kodden als skaragen als ganagen als vloeken. Oh. Waar als van vloeken veel nights on the ram spot and narrow all wat mij de geef van vloeken mij van East my arrow. Gobbagan nestlikely. Gobbagan nestlikely. Yeah, no gobbagan niches as cod the niche, eh? Ram just we post cod ben college cat as we collection just from 3 a kid 3 and a quite the key collection east all the tie from. Oh, the jarrow? Well, over Ram just call mark and as cred vad genu lesh in east. Gia. Will you? Well, Olsen, over chair what Leonard as Coran as go Solan narrow as Coran the son the Cherem. Oh, yeah. As Coran son of Segura. As we could jar a fish there, lol, as Coran over an island, as we my asama. Over. Oh, vad done ya cry as na lion shan one ya? Oh, but only golder, but I'm just golder line and loud tradition. Where I'm as but golder a troll, the can be great troll of collecting more years. Oder would get ram yeast meat? Ram yeast soon. As we beiden golmach by in Gob Gorham, as Bollen Moshen and Skill and Brace now. I could. We beiden golmach by in Gob Gorham. Sechen na keten. Beiden golmach. What's that, Pedro? What's that? Boats. Oh, way. And then Scadbert Grey all with him. But got my mark as line and that. As could bet daar was gewoon lezen all as collection research van Jis German en 3 jaar als van zijn les over Ram Jesus kodden de rolu o Ram Jesus is maar goal men geeft a cracker. Goal men geeft is cracker. Nee.
Als bij pengen punt bij goal. Dat jaar doen ja. Pengen punt, man niet goal trekken. Pengepond. Pengen punt. Oh, won ja. Dan was je aan je skil. Je kon moe zo'n skillen. Een pet zo hallo pengen punt. Oh, won ja. Ja, hallo de best. Als je kan, als we verder, als we goal krijgen, als we ballamari, als we niet doen, als we gaan de lower all there. We all there, like skillen. Als we een weer, als pengen punt. Dat jaar won ja. Maar would be home, punt jig kon. Als pengen punt. Gee, Benny me. No. Dan we go tres en. Als tre mijn klaag dat we tre we go liggen kabel dat tre hodag when we go liggen kabel. Dan men het Colorado dan haar corner hunur is hol rest tulpen as put prayers nun rest then man me hoog neer os bolle sen man golden bolle is os boleben is as a kid blind in man golden sen van corner care feed blind care feed care skillen jig feed as van oil quick feed a pond Rauw. as van plugged hoog skillen jig as van present quick pond a ton A tonne. tonne a reist en blinden en gewoon blind doen als een blind lig zijn dan het gold sis hij kon van on aan een jig An and jeg. dat told him was quite speed the aan jig als van corner quick killing jig abola as man plugged aan jig I got an and jeg. aan jig as van present jay killing as feed the tonne Sen olju. sen oil told him as a low rent and called a low rent and told him Rauw. told him would be as but crack and Eden after Eden but near was you can place my a saver gold yen just there and told him point the fish Hunt the fish. told him mate as for the Trevor Dolomet Tresan around Martin sit the chair put jig there put jig as I said go the crack at by white days as for but they skilling that feed I kid the goal as for pets of goal crack she skilling that feed a kid I would sit the Trevor but Matt said we hoog kid I would sit the so she punching Sen olju. Sen oil but Jay kid but kid the feed put when they started a base so that Matt said Jay kid he hit the 3 feet put Wat het vader stellen is. 3 feet put that it on this as when rent and only on faces and as the lever I guess in the smooth when the rent and mono smooth weather Wat en het je getting vader een smoon. then Gobrak folly the Gobrak that again quite much Quite bonus Shane is. that more shape and I would get 3 cents off
Seach skillen na seach then. Seacht gillen na seacht. Yes, and maar gol dat Dunian Mai niet. Dunian Mai. Als maar gobrach vader van zeer het lag door de mori de seach ei. Ganella genu shen nish. I don't send this na big oh na hoog niet. Hoog het lag niet dat gobrach. Of het gabrach vader na skrei ons na leen shen. Oh, bij 3 keeren. Als we bon olie laten repen, olie als we nee, we zee, we hoog, bon ormaro, bon ik aro als niet. Dan ongeveer hebben we doen waar olie. Nee, de gist you know you. Nee, die is doen gewoon bon olie. Treba gaan die gas, zaag, hoog, dat is met z'n 3 cent. As we hem reem gol machens na leen shen. Oh, nee, alle gol maag, alle. Er wordt geen de zeevinger naar de lei. Shape hingen sa leen. Zeevinger naar de lei wordt geen naar de bie. Dat is een bie. As been yes. Als rest in de golders, hoogvinger naar de lei. Er wordt geen pijl of vet. Maar er wordt vijf golder in de bie trekken. Oh, gaat hou. Maar kijk kabel zo'n hoogpunt, de 2 punten. Als 2 punt zeg, zijn we gol uit. Romana kabel ed te wou gernjak. Wat met man veel zee. She. Zeekabel, 3 pijlen. Het jarwonje. 3 pijlen. As kabel brown, yes? Nee, kabel maaien. Zo aan toch als deze achter onder blind. Jarw. Nee, waar man hoog blinder fiets doen. Als we 3 fiets zelf gaan. 3 feet sharach. Nee, See, banny me. nee, 3 fiets daar rauwers als die. Maar over 3 fiets. Rawach gis mar. Nee, dan willen we maar wel. Of a shen fi vai one ya. Als waar man hoog blinder fiets door de bol zijn. Ons beleven, hoog blinder fiets doen. As eest renshu chip das en bol shaw. We gaan een tip door de bol shores, want dan zit ik hem graag, going to be break only that. Beleven, als er mijn tip door de bol shore, door Palagarat, als we geen blinden hoen. So know you. Ja, nou, want mijn moment heb ik geen blinden als leeuwen. Lee blinden wil ik in deze stel. Then at gen best bonus uli wagen hand tray. Nee, en dat wordt geen min wordt. Ke me other. Say, stand by all. But we get, I know I got the best, all again best for 11. What did you? Really? That's how one another. En dan hoog vrienden doen. Den shiru goldus dulish manna. Te wou egg. Oh, bij kinderen. Kinderen. Bij kinderen gold, er is een chattel show als gold, mijn kind en mijn son, zijn alle mijn tijd. Harish Nislesion the likely, no? Goed? Harish Nislesion. They went to Dublin. Harish Nicleason. The Cleaton. Was I'll go Harish and Slajan for thee. oh, gold, kinderen. Oh, the jarro. Nee, gold, when stimmen en gold is zo mooi from side de toelies van skillen. Skillen the lamakan. Ja, skillen, dus toelies is skillen bak. Dan weer gold. Romana Slegol. Nee, ram, over ramslee goal, oh ramslee, ram goal. En als we goal like nee, Yeah, if you vote, no? That's right. als we goal like nee, zeggen het nee, een mori als we zit bakken, oh, Oh, the shen lay father. nee. Well, we take out Nainman ta na maran on Spalagarat as Kiltosjag. Ik maar een onjoer balagarat man, en goed zeggen. De maar ons balagarat, maar zo west of the house, en daar Maar chow here. maar als de maar dat gij domme kreeg is, Double cray. domme kreeg. See? De maar is
As a man molachun. Ah, sorry. Neran, the man stay, man moyun. Maar staat is naar moeder. Bill. You come more than before. Lava. Begin tre. Bon. Skin kerach orin son reelen en oostje voor glazen en voeden. Wat de kragan kerach. Yes, ja, de kerach en spelen son glazen oostje. Had een oostje geneven. Als bij mijn corridor talen wat is corridor ons rogen van de term als corridor kreeg en is gelezen en tijd. Rau gera leis peil na kebbe. Oh, let's kill. Garrett, let's kill like Redbird go Kelly. You went and touched the six Yes. What bait do you? As for Garrett and Foden about day. It was cast, no, Cast lurid. Yeah, they dig cast, and met gold carbon, 12 inches, do you see, the sons. Ja, dat mitt då. As wel collection mon tai on patten. Collection tai, och så man känner collection, a fair goal like skill Christ, like a bridge. As a big deal now, but and railway station. As we deal now go like Chennai, go the Robra, around mine and a career, so I show cat every Germany. A bridge. I show cat as for go to Chennai and refrigerated, around the new there, and bear as for you go to how to do the sling massage, or then the chip the schooner has let her again a cat eat. Rau canach geler bier a gara ist. Good. Rau canach geler bier a gara na rau genu last the olju mon. All over got that the gill. All my last the moon how the fiddle rock. How the generous. Hara rast and trim gara. Hey, I don't know Island, my the kill that man. Ot the last gen a starving and gale. And all before this, I know a pair of children. We don't call fathers, but we are near last for the flu, eh? For the slure, Yeah, I know an island is shown, are they? Oh no. As cold vau gigs an gale ons na lein shen. Jay's killing a toy. Rau gold as on say the garne. Baby, my pet and kill got Jay's killing a tonne. The pet and got Jay's killing Jake. There's gillen jay. Can't remember go to tonne, eh? For the As event. but getting that As a weather. As a mac, the ships, they're thinking of no yard that time. Oh. Getting all out of the ship, and they be way and where current the says,
maar wij alle dolle was als wat je verkeerd en geen olie was verkeerd en dan ook zo geen olie. Oh, dat jaar. Hoor, de lijn vallen zij roen niet, stonden niet in de juist de bedden en gobraker die daar. Wat dat gen, dat hebben de krijgt tollepunders, prijs dat even kunnen gaan prijs dat gold again. Oh, dat tikkels en roos package. Roos dat kunnen door het salo. Maar twee zijn daar ook zo kunnen door het salo was er ook zo. Zelf gaan uitkijken wat je gold again te hebben je krijgt, hè? Oh, dat is hè? Maar niets dat je weer again, hij is niets dat again. Jij vond een eigen zo'n zeil verreizen. Als jij vond een eigen zo'n Corado. Hij zei even geen tolpen krijgt, nächste 3 pond, dat is 4 pond, dat is 5 pond de tonne. Als we krijgen zijn zo'n schaak, schillen de tonne als gelezen door zo'n zij. En hij rood even geen het krijgen. Hoor. Wel kan je net daar een murger ons skillen vrije? Ken? Wat veel murger ons skillen vrije? Oh, dat kon je genomen van mij als skillen vrije. Als man kon een kabel door een meisje rollen, gestolen erin door een meisje te krijgen. Hij is van krijgen, want kon door maar, mijn wijs van chipter van konigheid van bestaan, als van meisje skillen de reis niet. Als van mij was romzij, als van mij was skille Chris, als van mij was Derby. Van 9, 10, 3, 4, kwijk zie wat schaak, mij gaan naar toe gaan. Trechen. Ik krijg dat kammel en murger ons skillen vrije. Ik heb polostje. Ik keerde ik polostje. Als de keerde naar over maar bagge zo juist een shop. Van is eigen giel. Ja, ik skille vrede. Hij is maar over maar en hij is. Oh, wat kon je gaan hem hadden jullie het hem. Hij maakt toen trechen. Rauw bollen bij alle de trekken. Rauw bollen bij. Als we daar meegaan als om zij. Daar als om zij? Nee. Krijg we mannen sly go me get the cheer by tie the high. Jeans on Jack as bees. Over ram gold me get. Als we gold als bol, als we gen fette mijn walk als wat veel moeder schrijven gen mijn wat gold wat fijn en thread als we moeder zijn als we leven maar als gemen en bak ook het zijn als we mijn olie mogen. Als jij komt er een bol zijn links en dan zijn we mijn nooit aan de bank. Oh, dat kon je gaan raam zo gewoon begeet. Als gewoon begeet krijg alle edag niet. Oh, krijg edag? Nee, maar verder krijg Mozes Nichols reizen. Moses Nichols? Ja, wie was van de Indie. Als we kaart tegen kabel er gewoon, gewoon begeet. Oh, graag school. Oh, schule, nee, oh, ik krijg raam, ik edag. De persoon, krijg raam met dat. En dat is bijvoorbeeld gewoon met gift. Nee, je handen in je mouth, nee? Raam polygon met gift, trouw. Oh, raam polygon met gift, trechen. Oh, gaan hele vagen en eten is. Onion vagen en een business. Gold me get wat? De patch of gold me get crack al
redden moest om zijn is. Maar dan mannen niet hebben. So carton chit me get was pun a hinge kek skadan. Obey kaarten. Kaarten gold me get kijk iets niet. Nee. Waarom? Och det kunde jag kan nämna 3 herrar mot i kär och skulle vrida. Ja, ja. Kanel na motorcar non fi father. Anel, det kunde jag kan ju in det sen väl. Oh, bonus and should be. Bonus. Men jag var där under. Det var väl att jag blev fiddun. Mushin. Ja, det sen hon. Es harau mishach care agitation, kanel konjak kanem mar chit. No, jag fick av med måna kunna kan det. Vad det kunde jag nämna oss från en railway, oss från det budget railway. Oh, be the left some. Kanel shen jintach mush. Jai bliner has died and rather jach mashen. 3 feet. 3 feet is Chinese. Vella. Hey. Tre det kare another famous bola rai out the sun but tre sun the gold the Jonua. Hey. 3 feet blinders. That's Jai. Ajay. Then tre the gold the Jonua and railway. Red Yan. Yeah. All you sure Roshan? Hey. All you sure Roshan? All the schools. Man går där coach ni. Dulis. Alltså på en Indian ni. Say the coach goal was from there this delicious was from there this pun hinja. Nej. Achara read the beach at the tui. Arau, or